Hoi, wij zijn Janneke en Leonie en wij zijn vandaag verzameld in de Amstel Gold Race Experience. En dat heeft waarschijnlijk iets te maken met komend weekend, want dan is Amstel Gold Race! Yay! Dus waarschijnlijk gaan we ook iets doen met fietsen vandaag, maar we weten het nog niet. We krijgen zo de envelop. En eerst gaan we even een rondje door de experience met jullie. Doei! Doei! En we zitten hier bij Natasha van de Amstel Gold Race Experience. En zij gaat ons hopelijk iets vertellen over waar we zijn en wat we hier kunnen doen. Ja, we zitten hier inderdaad bij de Amstel Gold Race Experience. Het wielrennerscafé van Limburg, hier in Valkenburg. Nou, hier komen heel veel wielrenners inderdaad over de vloer. Er kunnen verschillende lussen worden gereden. Alle faciliteiten hebben we hier ook. Douches, wielrenners die kunnen hier fietsen met een chip om alles te registreren. Dus altijd één groot sportief feest, 365 dagen per jaar. Klinkt goed. Ja. Nou, als het goed is, dan heb jij een opdracht voor ons. Ja, die heb ik. Alsjeblieft. Daar gaan we. Lieve bloggers, vandaag ontdekken jullie Zuid-Limburg als wielrenparadijs. Geheel in de sfeer van de Amstel Gold Race die op 16 en 17 april van start gaat. Jullie gaan de prachtige heuvels van het Heuvelland overwinnen op 2 wielen. Op 2 wielen in totaal, want omdat jullie zo'n gezellig duo zijn, mogen jullie vandaag samen op de tandem. De challenge is een selfie bovenop de Gulpenerberg die jullie zojuist op je tandem hebben beklommen. Jullie krijgen 1 hint. De koning van Spanje zal het jullie makkelijker maken. Oké, spannend. Gaan we doen? We gaan het proberen. Okay. Hier, dit is de start van onze route. Je wil niet weten hoe we hier zijn gekomen, maar vanaf nu gaan we echt heel goed tandemen. Okay. We zijn bezig met onze eerste helling en je zou denken met z'n tweeën dat het wel sneller gaat, maar eigenlijk is het best wel zwaar. Gelukkig trapt Janneke wel lekker door en heeft ze er super veel zin in. Hoi Jan! Hey! Oh. Oké, we hebben het gehaald. We staan nu bovenop de Gulpenerberg. En op onze tandem zijn we omhoog geklommen via de makkelijke route. Dat was dus de koning van Spanje. En nou, we staan nu hier tussen de schapen en Bij de vrouw, hoe heet die vrouw? Bij de vrouw, de moeder Maria, hoop ik. En de challenge is behaald. Yay! Yay! We staan aan de voet van de Gulpenerberg, zoals je kunt zien, waar komend weekend de Amstel Gold Race plaatsvindt. Gelukkig konden wij hem afrollen met de tandem, anders dan was het echt niet te doen geweest. Dit was weer een nieuwe aflevering van Janneke en Leonie op pad voor VVW Zuid-Limburg. En als je nou meer wilt weten over de Amstel Gold Race en de Amstel Gold Race Experience, dan lees je natuurlijk onze superleuke blog hier. Doei! Doeg!